De laatste jaren is er een soort omdenking voor het rieden met drank op. Zocht maar naar de bopreclames en de inviering van het alcoholslot. Toch gaat het nog gauw eens mis. Liek als een Madeline Ljout. Net een heid en dochter skent waren door een dronken autobestuurder. De heid hoe libbe de klap net. Bij 1 op de 4 dierlijke ongelukken in het verkeer is er alcohol in het spul. Vaak komt de dronken veroorzaker er maar een taakstraf van aan. En dat met oors. Onlangs nog in Brabant zag ik het Openbaar Ministerie weer 240 uur taakstraf eisen. Bij een jonge man die al meerdere keren gepakt was met alcohol en die iemand dood had gereden. Vanuit de Kamer vind ik een verkeerd signaal naar de samenleving toe. Juist omdat we de afgelopen jaren heel veel aan preventie gedaan hebben, vind ik nu ook dat de maat echt vol is. En juist de zware drinkers die verantwoordelijk zijn voor de meeste ongevallen, moeten we daarom ook harder aanpakken. De Rauwe wil dat dronken autobestuurders, die een dierlijk ongeluk veroorzaken, tenij altijd een gevangenisstraf krijgen en geen taakstraf meer. Boven dat moet de maximum gevangenisstraf van zo'n delict flink omheeg, van 4 hele jaar naar maximaal zo'n jaar. Om hutleerse drinkers nog meer aan te schrikken, pleit het de Tweede Kamerlid voor registratie van mensen die geregeld met drank op achter het stuur zitten. Zwarte lijst van mensen die keer op keer de fout ingaan, die moeten ook weten dat ze echt pineut zijn als ze eenmaal geregistreerd staan. En dat betekent dat die mensen, vind ik, ook vaker en intensiever gecontroleerd moeten worden op de weg. En maar moeten aantonen dat ze het echt afgeleerd hebben. Verschillende partijen in de Tweede Kamer stiepen het plan van de Rauwe. Het wordt is nou dadelijk onder de minister.